Haaien Volkertsma houdt hem al tientallen jaren dwaande, maar voor hem het mooiste beest wat er bestaat, de jerrebarre. Ja, het mooiste is eigenlijk, het is natuurlijk een heel opvallend beest. Het is een van onze grotere vogels, of zeg maar ze wat de grootste. Toch zijn kleurzetting, maar die opvallende grote rode snavel en zwart-wit, valt er ontzettend op in het landschap. In 1980 wie er geen jerrebarre meer te vinden in Friesland. Om voor te komen dat de vogels helemaal verdwijnen zoen, waar het stichting het Eibertsheim oprichtte. En mijn succes, want intussen ben er meer dan 200 breedperen in Friesland te vinden. Als het natuurlijk alle gemiddeld maakt, dan komt het uit dat we in Nederland gemiddeld 1,8 jong per nestgroot krijgen. Nou, en dit hier, wie woont ringen en een nest maar fjouwer, is als wij ringen eigenlijk al bijzonder. En dit hier hebben we 8 nesten met nog fjouwer jongen op zien. Ja, dat is natuurlijk prachtig. Ik bedoel, als je al die jaren lang enthousiast bent over die jerrebaren en als dan ik merk van gelukkig ben een hele hoop mensen er enthousiast over en als dan ik nog daadwerkelijk zoals dat het tal natuurlijk neemt, nou, dan ben wij in die zin super tevreden. Om april en mei heen worden de aaien lijn en komen ze uit. Via een webcam op de website kan elke in het proces volgen en daar wordt goed gebruik van maken. Bijvoorbeeld in de maand mei dat er op uw website 1500 bezoekers per dag binnen. Nou, daarvan zit vast een heel groot deel naar die webcam te zien. Op deze manier had natuurlijk wel een fantastisch beeld, want normaliter stiert ergens onder een nest te zien en de tuur naar een been of naar een dak. Maar door deze techniek sjost natuurlijk helemaal live in het nest. Dat het dit eerst zo goed gaat, is net vanzelfsprekend. Het waar had grote invloed en dat werkt net altijd like goed mee. Toen hadden we 35 jongen uit de nesten. Dus toen weer een hele wierte weken en hartstikke koud. Nou ja, en daar kan ze gemiddeld niet in. Dus dat is echt maar die jerrebaren pieken en dalen.